In Veewouden is onrust over de plannen van de gemeente Dantemediel om het nieuwe multifunctionele centrum geen volwaardige sporthal te bouwen, maar een lietsere sporthal. Van een protte dwarpsbewoners is besluit een grote teleurstelling. Het dwarp vjocht te leren voor een nieuwe sporthal, maar nu lukt het gemeente Dantemediel deze tasseizing net naar te komen. Bij u is Eije Klaren van Dwarpsbelang Veewouden van Westerwal. Goedemiddag Eije en welkom. Goedemiddag, dank u wel. Ja, de eerste plan van gemeente Hoesbiem in Veewouden, ik denk dat al gast. Waarom keer tol weer in? Ja, absoluut. Ja. Hoe zit dit? En nu ben we 2024 en er zit nog niks. Nee, klopt. Wat dat betreft is dit een heel langdurig proces. Het gaat natuurlijk over het multifunctie, voor het dorpshuis, waar het altijd al om bezig was had. Dat is dus uiteindelijk net kwam. En nu had de gemeente de verantwoordelijkheid om de squallen te vernijen, naar Savolier. En toen is hij van, god, we dat toch moeten. Misschien kunnen we voordeel helpen uit het feit om dat te combineren met andere dingen. En dan wordt het alleen mooier en beter dan dat het nou is. Nou, en dat proces is inzetten. En dan zien we 2-3 jaar later dat het toch weer net slaagt. En dat het toch weer op bezuinigen worden moet. En dat er toch weer bijeeningen komen. En waar we uiteindelijk net blij van worden. Ja, en we zijn nu 2024. En nou goed, er leidt nou een voorstel. Of er is het 3 voorstellen. Die had de riet formuleren. Maar die moet nog besprutsen worden. Hoe zet je hem daarin als dwarpsbelang? Nou, het dwarpsbelang zit in principe naar het algemeen belang van het dorp. En dat is dan de leefbaarheid. En wij zeggen van een leefbaar dorp voor de komende 40 jaar met goede voorzieningen ha. En wij vinden een sportzaal net een voldoende voorziening voor de komende 40 jaar. En wij zeggen we gaan hal en zo'n een hal. Waarom hebben we het op het moment dat er iets nieuws gebouwd wordt en net iets liets, dat is alleen maar beperkt. Dat jouwt in de toekomst een negatieve spiraal van sporten die net meer in Veewouden kennen. Dat sporters voortgaan. Sociale coherentie verdwijnt. Veewouden wordt minder aantrekkelijk om te wijnen. Misschien zieke oren plakken om te wijnen. Dus dat is een spiraal die alleen maar naar beneden kan. Ja, want net alle sport kan dan meer in die lietsere sportcel. Nou, net alle sporten, maar ook net alle activiteiten. Dus een sporttoernooi van meerdere ploegen tegelijk wordt dan onmogelijk. Je kent er vast nog wel verzaalvoetballen, maar net meer met meerdere ploegen tegelijk. En dat zijn toch die dingen die dat onttrekkelijk houden voor inwoners van Veewouden en sportverenigingen van Veewouden. Maar het gaat net niet eens alleen over de sport, het gaat ook cultuur. Een grote zaal waar meer dan 300 mensen in kunnen hebben, net in Veewouden. Ja, nou de hal. Ja. Maar als die verdwijnt, dan verdwijnt dat ook. En dan maar wel zijn naar Dokkum of naar Drachten, weet ik het wat. Nou, dat is de bedoeling net van een dorp wat leefbaar wezen wil. We zijn een van de 3 grote dorpen van Dantemediel. Dantemediel had het krimpscenario van zich aangooid. Dus die gaat er vanuit dat het groeit. Dan moet je zorgen dat je voorzieningen op peil blijven en aantrekkelijk blijven. Slagen dat net. Ja, je bent er super gemietig van. Als je waarom zeggen met alle dingen die er dan gebeuren. Maar inderdaad, dat multifunctioneel centrum en al het helemaal daaromheen. En dan nou ik weer op zich prachtig aan. Alleen dan denk ik, waar vaak bij de wethouder zitten van jongens, zet er nou druk op, geen nou trouw. Ja. Ieder jaar stijgen de prijzen met 6%. Dus het feit dat we nou hier verder binnen kost alweer 1,2 miljoen. En we hebben het door. Ja. Dat is al 2 jaar, dus in het geval we binnen 2,4 miljoen kwijt. Dat hier de roos wel best wel west voor een grote hal. Ja, en onder Lien herinner ik me nog, wie er 7 protest in bij het gemeentehuis heen, de stiemersnallen. Doen we op het laatste moment, eigenlijk wie het al heel vier in het hele proces, de stekker eruit van de week in Yield. Klopt. En Yield wat daar zijn we? Dat we dus net officieel daar zijn en dat kon ze op basis van juridische formuleringen en rechtgeldigheid veromloeken. Wilst dat om die tijd altijd zijn is van het is beschikbaar. En je kan een hele discussie voeren over het wel of net geschikt werden van de miniskip als MFC. Maar ja, het feit dat je daar dan op die manier ik werd de bek zetten, wordt gewoon heel veel. En zoals je het Veewouden al heel lang naar de gemeente van het kennen we al. Een campus in dan waar een multifunctioneel centrum in de Westerheen. Op het moment dat we toen Veewouden aan zeggen, maar dan ben ik Oordwarm. Ja, natuurlijk ben ik Oordwarm. Ja. Veewouden met name. Veewouden met name. De kosten worden op dit moment raamd op 20 miljoen, klopt dat? Ja, volgens mij gaan ze nu over 18,5 miljoen. En er is dit nog geen streek op papier, er is nog geen offerte onverregen. Dus het is eigenlijk al theoretisch geneuzel. Ja. En hoe langer we daar neuzelen, hoe duurder het wordt. Dus Maar goed,
Ja, van de andere kant denk ik, als er geen yield is, dan kind ik net. Dus dan moet je misschien wel een beetje lichter. Ja, maar goed, er is geen yield. Aan de andere kant zeg ik van, er is ook nog geen enkele poging die om extern yield op te halen bij of de provincie of zelfs Europees yield. Er zijn een protefondsen die investeren willen in leverance van litere kernen, in gezond welwezen van de medeburgers, in culturele ontwikkelingen. Dus, maar ja, daar wordt net naar jongen en daar wordt geen aandacht aan jongen. En dan wordt eerst een plan maken en dan wordt zeggen van, nou, er is geen yield en dan houdt het op. Ja. Ben je al druk aan het lobbyen bij de partijen? Van de Joran volgens mij van de gemeentebelangen, die stier wel een beetje in kant, dacht ik. Sorry, wat de van gemeentebelangen, toch? Die stier wel een beetje in kant. Ja, maar die roept dan op een gegeven moment van de binnenorendwarpen. En ja, dat is wel een leuk argument. Maar aan de andere kant vinden we dat een van die orendwarpen vanuit Damboud, jongen, of vanuit West-Rijn, jongen. Dus daar gaan we net zo het in mei. Nee, wij vinden gewoon, er moet een hal komen en er is geen enkele reden om nou... 44 jaar is de huidige hal bouwd met extra inzet van VW's om hem te krijgen, want dat soort toen echt net. Nou, dan denk je dus 50% oorzien leeftijd, en van meestal bouwt iets voor 30 jaar of zo, dus hij is nou bijna 44. Had je nou weer waarom zo, hier in die tijd een hele domme beslissing was om het net te doen. En zo denken wij dat op dit moment, als je nou besluit om massaal te bouwen, dat je voor 20 jaar echt speed krijgen, dat je net oorsdien gaat. En dat moet je voorkomen. En dan zeg ik, dan moet het yield de vraag me volgen in plaats van de oplossing het yield. Ben je hem nou goed in contact met de wethouder of niet? Nou ja, in dit geval gaat het om Wiersma, denk ik. Ja, dit gaat om Gerbe Wiersma. En er wordt regelmatig praat met Wiersma. En ja, er zijn natuurlijk al je redenen waarom dit proces al lang door. Waarom het zich volle centen kost. Ik vind dat er hier volle hut erin optreden moet. Want die had een controlerende functie richting wethouders en ambtenaren. En die gingen volledig onder bel lopen van mensen, komt dit proces wel goed, van dit wordt veel te lang. Ja, nou ja, vandaar wij een beetje meer vragen van hem goed contact met de ja, er is regelmatig contact met Wiersma, maar ja, hij zit net onthoudt, we kunnen hem net horen. Dus, nee, dat snap ik. Nou, 6 mei, volgens mij, maar de gemeente hier een beslissing nemen, dus klopt. Na weken. Ja. Zit hij hem daar machtig op de tribune dan? Absoluut. Er wordt op dit moment al een hele paar brieven schreeuwen, weet ik, onder de rietsleden van jongens, dit is onze zienswijze en hou er rekening mee. Er is een mogelijkheid om in te spreken op, zeg maar, is even zeker van gebroek van meidje. Ja. En dan hopen we dat we toch een aantal mensen kunnen wekkerskootje kennen dat dit net de goede manier is om mij een dorp om te gaan. Maar ik net mij de voorzieningen in het dorp. Nee, want wat wil je uiteindelijk graag? Weer een volwaardige route. Ja, we gaan een hal. Ja. En ik denk dat die hal er zeker voor omkomen moet. En dat in de toekomst dat alleen maar bevorderend is voor het leefbaarheid, voor het verenigingsleven en dus voor de sociale coherentie en de aantrekkelijkheid van Veenwouden als dorp. En dat je het net doet, dat je dan langzaam in een negatieve spiraal komt en dat het uiteindelijk al even wat minder wordt en dat uiteindelijk dan er niks overblijft. Nee. Aan klaar voor de wasbelang van de Wal. Tegendag van je 12 ging en ik wens je hem succes en laten we hopen dat het uiteindelijk slag is. Wij doen het best.